Je bent gisteren naar Eden geweest en hoe was het? Wie was er allemaal daar? Kende je mensen? Ja. Wie was er? Ja. Ik zeg het. Happy, Lou, een van de tweeling, een blonde. Oké, en hoe was het met Eppie? Vertel een beetje. Oeh ja, Eppie. Hoe was Eppie? Hoe was het met Eppie? Dat wil ik weten. Hoe, heb je niks in je nek? Hoe was het met Eppie? Gewoon. Wat is er gebeurd? Niks? Ja, trek je decolleté op. Duidelijk niet. Dat ons misschien naar Heb geplaatst. jij zuigvlekken? Ah, maar dat is daar waarschijnlijk. Nee. Zeg, voor het Lijkt agenda, me niet zo zuur. voor het agenda moet je gewoon schrijven dicteren. Ik kan tenminste iemand En ik krijgen. ga niet op straat met jongens. Ik heb tenminste geen zaak Nee, in mijn nee, nek. sorry. Doe het duidelijker, doe het duidelijker. Dank je, dat was vrij duidelijk. Oké, dankjewel, sluit het even af. Dit is een interview van Rit Perdon en stop het tijd.